In het centrum van het Heerenveen staat een tinkstien met de naam van Gerrit Vis en fjouwer oren Frieske injegongers. Visgongers tjensplichtig in 1940 naar Nederlands-Indië en bedaarden in een guerrilla-oorlog met de Indische vrijheidsstrijders. Goed een jaar later kwam er om het leven toen zijn panzerwagen troffen waard door een trekbom. Hij waard, zonder dat de familie erbij wie, begroeven in Indië en daarna werd er in de familie neer weer praat. Dat werd te pijnlijk. Er zijn wel, trouwens in omkezissers wel verhalen bekend natuurlijk. Maar er werd net volle meer op praten. En zo verdween het verhaal van Gerrit Vis. Ons achternicht Annette van der Meer begint dit hier besluit nam om op ziek te gaan. Dat begon met een Facebook-oproep van een veteraan die het te met Vis in Indië zitten hier en erbij weer doet er verstoor. Hij wil graag in contact komen met de familie om dat verhaal te vertellen. Het prikkelen van de Meer om verder te zieken. Ik heb heel veel familie van Gerrit. Er zijn nog 2 zwagers in leven, er zijn nog 2 volle nichten in leven. Een proto-omkezissers het er en 8 nichten en 8 neven. En daar heb ik contact mee opgenomen. Ja. En dan komen er flarden? Ja, dan komen de flarden, dan komen de fotootjes. Portretfoto's van hem, foto's van Indië, squalfoto's. En dat is eigenlijk een compleet verhaal worden nou. Het complete verhaal heeft een pakje kregen op een aparte Facebookpagina, speciaal voor de familie. Maar Van der Meer wilde misschien meer mee van. Gerrit Vis krijgt komende steun het ereteken voor orde en vrede. Evers Van der Meer is dat wichtig omdat er eindelijk nog maar negatief praten wordt over Indiëgongers. Ja, er wordt nou praten over wandaden. Nou, dat is natuurlijk een mes in de rug van heel veel Indiëgangers. Want ze moesten, ze hadden best wel goed werk die en ik. Ze hadden protomeesken beschermen kennen. Ze zorgen dat de beren naar je weeshuizen komen. Dus ze hadden best wel verschil maken. En ik vind dat ze wat verzetten worden als verkeerde mensen. En dat weten ze net, absoluut net.